Hier is immers gestrand. En een ruige hut, hè? Nummertje 32A. Nee, nummertje 30A, moet ik zeggen. Oeh. Goedemiddag. Hi. Yvonne. Ja, wat kom jij doen? Ja, serieus. Hi, ik ben Bas Ja. van Ongerweg, van L1. Oh my. Ja, nou, dat is echt niks voor mij. Ja. Ja, maar wacht Zeg even, dat. geef me geen kans. Ik geef je een Yvonne. kans. Waar slijt het gestrand op? Nou, mijn zoon die is afgelopen weekend uitgekomen als jeugdboekanier. En hij heeft zijn vriendje Liam is kapitein. En hij is een van de 4 diefjes. Dat moest je even uitleggen. Wie Ja, zit nou, dat met diefjes? Ja, nou, in Tegelen hebben ze meerdere vastelovensverenigingen Ja. en een daarvan zijn de boekaniers. Ja. En de boekaniers zijn een soort, boekaniers zijn een soort piraten. En die hebben een kapitein en die hebben een aantal dieven. En dat staat wel op de poster. En dit is gestrand, want het schip is gestrand. Oh, kijk wat leuk. Oh, dat Ja. is leuk. Oh, ze moeten er ook echt verplicht een beetje nut bij kijken, hè? Ja, nou, die kunnen Huling kijken. Ja, dat is zeker waar. Hey, en Max is er van die. Ja, dat is mijn zoon. Dat is Max. Kijk daar. Is dat de oudste of de jongste? Dat is de jongste. De oudste, dit kortste, ligt op de bank achter. Germ. Ja, nou, dat kan Oh, gebeuren. die had dat griepje wat eigenlijk- zoveel mensen hebben. Ja, ik denk het. Weet ik niet. Ja, hij koorts vanmorgen. Dus. Oké, en de andere, dat is Puk? De andere, dat is Puk. En Puk is Toes. Ja. Ja. En Ja, die hebben de ruigste hut van Die Tegelen en hebben wel Lumstreek, een hè? hele ruige hut, ja. Dat is wel een speelparadijs, moet ik zeggen. Wie had dat gebouwd? Voornamelijk Max met zijn opa. Echt waar? Ja, zeker. Oh, en is dat dan Dienepap? Nee, mijn pap die leeft niet meer, helaas. Oh. Die is er meer. Dat is mijn schoonvader. En dat is, die kan vooral met Max samen heel veel knommelen, zoals ze dat noemen. Ja, wat zie ik allemaal voor een constructie? Is dat een hijsconstructie om dingen op te hijsen of zo? Ja, dat klopt. Ja, jammer dat er zelf niet is. Ik kan heel goed vertellen, maar hij is nog op school. Dus, Want wie ja. al is er nou? Max is 10. 10. Ja. Wat vond er ervan om diefje te Ja, weren? fantastisch. Ja? Ja. Je ziet, het waren van mijn herde het nimmer deed en toen mocht ik erdoor springen en toen was alles goed. Oh, wat een Van mooie spanning. uitdrukking. Het was Ja, dat alsof zei mijn je. hert het nimmer deed. Ja, het was het mooiste wat dat meegemaakt. De spanning van tot de oet kwam, zal ik maar zeggen. Dat, Is de deur op slot? Nee, maar dat is wel een puinhoop. Ja, maar hey. Ja, Hallo. Ja. Dit is het domein van mijn mama. Ja. Hé, maar is dit een boekaniersgeweer? Nou, dus het komt ook van de optocht. Het is wel een vastelovens gezet. Dit komt ook van een optocht. Ik weet even niet meer waarvan af, maar dat heeft zich ergens meegestrikt. Ja. Hé, maar vertel maar, je ziet wel een echte vastelovens Ja, we gezin. zien wel een echt vastelovensgezin. Ja. Mijn man is bij de Keerteleers op Stijl. Dat is in 2017 naar Lucifer geweest. Ja, is allemaal andere verenigingen. Ja, maar dat vind ik wel leuk. Want Ja, dat is wel hartstikke in leuk. stijl Ja. giet het echt totaal anders, hè? Ja, dat is alles krankzam. We hebben op zondag campagne de Forse Lucifer op Stijl. Ja. Carnavalszondag. Vastelovenszondag, ja. Maar dan best maar heel even... Ja, maar ja, het seizoen begint vroeg, ja. Vanaf de 11e treedt ze dan weer aan tot het aftreden. Oh, moet ik in die camera kijken? Kom, stond ook Lucifer alleen. Ja, mijn man is Forse Lucifer geweest. We zien altijd, ja. Oh ja. Dat is de Keerteleers, is van Forse Lucifer, dat is de vlag daarboven. En de boekaniers hebben we sinds Snowden, dus die hangen aan de hut. Dat is het piratendomein van de Kinger, ja. Dus, En de vlag, die kreeg ze dan de erbij? boekaniers. Ja, er komt nog een leuke aan, maar die hadden we nog net niet klaar met de poster van de Kinger erop. Maar, Lot ze die zelf maken dan? Ja, of zo? natuurlijk. Ja, Oh. voor de kinderen. Ja, Hey, en wie ziet dan de vastelovend bij Jochtroet? rommelig dit jaar. Ja, nou zitten ze in verschillende verenigingen, hè. Dus dan is het overal een beetje, ja. Een beetje op Stijl, een beetje in Tegelen, een beetje overal. Ben ze zelf ook al eens een keer iets geweest?
Ja, Dansmarietje in Den Bokend. Ja. Ja, ik kom van de Bokend en daar ben ik Dansmarietje geweest. Oh, Leuk, hoe lang geleden? Toen was ik pubertje, denk een jaar of 4, ja, lang geleden. Zo zeggen lang geleden. Ja, Ja, toen ik op de middelbare school zat. ja, dan ging dat denk ik een beetje in de boeken zoals dat bij mij in het dorp ging. Want toen ik prins was, had ik ook een dansmarietje van ongeveer de leeftijd. Ja. Die had inmiddels al 2 kindjes. Ja, ik ook. Ah, ja. Jenny. Ja, ze Ja, ik hè? kon ik niet. Maar Nee, wat werd ze er nog van? Maar dat was, nou, het was zo, wij kwamen op mijn 12e in de Bokend wonen en mijn vader die zei heel slim. We komen in een klein dorp wonen, dus als geen nou eens Dansmarietje beurt, mijn zus en ik, dan kunnen wij misschien bij de vereniging wel zo lekker de gemeenschap leren kennen. Oh, dat was makkelijk geredeneerd. En zo ging dat. En toen was mijn broertje jeugdprins en mijn pap prins en mijn man boerenbroer en toen waren we allemaal het geweest. En waar kwam je vanaf? Blerik. In Blerik. Dus van Blerik naar de Bokend. Ja. En waar ben je die Guus tegengekomen? Op stijl. Op stijl. Ja, we gingen op vakantie op stijl. Ja, daar ben ik leiding geworden. En waar hij ook. Oké. Ja, dus je weet dat. En wanneer sprong de vonk over? Ja. Was dat vrij Was, snel? Nee, ja. Dat was in het Sprookjesbos. Ja. Nou ja, hij was Pinocchio en ik was Don Roosje. We waren nog een jaar of 18 volgens mij. En we deden door posten als zo'n vossenjacht. En ja, dat was toch wel leuk. En toen sprong de vonk over. Het verhaal is bijna een sprookje op zich. Ja, we zijn ook getrouwd op die plek en op dat plekje zijn we getrouwd. Wordt de vonk eens overgesprongen. Ja, daar had ik ook ten huwelijk gevraagd met de kinger, al een paar jaar terug. En het ook verkleed, weer als sprookje en als ridder. Heel leuk. En daar zijn we ook getrouwd, 5 jaar geleden. Ja. Dus de kindjes worden De kindjes worden toen bij. Och, toen word Max 5. Ja. En ja. Puk? Ja, hallo. Ik ben gaan rekenen. Maar had je dan ook... ik neem aan dat hij niet als Pinocchio was en dicht niet als... Nou, nee. Maar hij was toen als ridder op een stokpeertje. En ik was als... Ja, en een trouwjurk. Het was een soort ontgroening. Ik had 1 jaar niet meegedaan. Zo had je een toneelspel opgezet. Iedereen wil altijd ontgroend als ze nieuw is. Maar ja, dat uitgedacht als aanzoek. Dus het was een sprookje ook echt. Ja, heel leuk. Ja. Je houdt wel van feestjes en, zeker. En zoeën. Ja. Maar toen zei ze, de vastelovend zal dit jaar rommelig weer. Hè? Maar dat heel leuk rommelig, maar gezellig, van alles en nog wat. Is dat niet de vastelovend ten voeten uit? Ja, dat is toch wie het huurt. Gezellig. Lekkere chaos. Ja. Hey, maar heeft ze niks meer met de wortelenpen of zo? Omdat ze uitblieren kums oorspronkelijk? De wortelenpen doe ik niet meer veel mee. Vind ik nog wel altijd hartstikke leuk. Maar is nog wel op te kijken of zo? Ja, dit jaar dan niet. Mijn mam laat meestal mee, over het eerst ook niet. Normaal ging ik altijd wel kijken, maar dan is er op stijl ook weer de kindermiddag. En zo. Oh, maar dat is toch met de paplepel ingegoten? Ja, zeker. Ja. Als mama altijd... Liep hij als vaatse mee? Als dat niet. Nee, met de hietzakkermiddel loopt hij mee. De hietzakkermiddel? Hietzakkermiddel, ja. Waar komt die naam vandaan? Ja, ik weet niet, dat is de hietzakkerboeben. Ik weet niet, er zitten al mijn ooms in en de dames in de middel. Okay. En die lopen apart. Is nou het huis nog under construction? Oh, altijd, al jaren, ja. Want ik klus een beetje wel en een beetje niet. En we bouwen door aan en hier gaan we niet weer. Ja, wie 12 jaar terug mee weer stopt, dus zijn we in de gang gestopt. Toen is Puk geboren en de gang heb ik nooit meer afgemaakt. Ja, iedereen weet het, maar iedereen komt bij achter hem. Dus ja, dan nemen ze dat zuid, maar dan belt G aan en dan is mijn gang even te zien. Ja, toen dacht ik van toen er aangebeld wordt van dat zijn geen bekenden. Dat was het eerste wat ik dacht. Dat was het eerste wat ik dacht. Die zal ik vast niet kennen, want die bellen meestal niet aan. Maar de manier waarop ze dat vertelt... Ja. Dat geeft wel aan dat je op een bepaalde manier in het leven staat. Materieel vinden we niet zo belangrijk. We doen leven, reizen, leuke dingen als dat we aan ons huis klussen of zo. We doen het wel, we bouwen wel en we verbouwen, maar niet zo...
Ja, het maakt ons niet zoveel uit eigenlijk. Als we maar samen zien en leuke dingen doen. Ja. Heerlijk. Dat vind ik ook. Ja, dat vind ik een heel mooie levensinstelling. En doorst die het nog, Guus. Ja, maar dat is iets van de bruiloft. Alles wordt hergebroekt. Dat zit een beetje, lekker klussen met wat we hebben. En dat is hergebroek. Het houdt. Dat zijn nog onderdeeltjes van de bruiloft. Ja. Ik moet toch heel eerlijk zeggen, Yvonne. Ik vond eigenlijk dat ze het best wel goed deed. Oh ja, dank je. Ja, toch? Ja. Nou ja, dankjewel. Oké. Dus dit was om het maar in Lucifers te want dit was die vuurdoop. Er waren mijn vuurdoop. Wilt je wat drinken? Ja, lekker. Ja, dan kom maar binnen.